Naar rechts, hè? Ja. Oké. Beetje, geen show. Is dit een show? Nee, Nou. dat is de achteruitverwarming. Komt-ie. Lijkt op. Blijft hij ook? Al netjes. Kijk, hij staat dus vrij, dat is goed, dus kan ik. Mag een stukje rijden, hè? Kijk, en dan is het zo. De 1 is niet gesynchroniseerd, dus je kunt hem niet in zijn... Je moet echt stilstaan om in de 1 te zetten. Ja, dus niet al rijend proberen terug naar de E te gaan. Dat Precies, bedoel, ja. En ze heeft in hand, hè? Ja. Nee. Een mooi ding. En dit is de show. Dat is er, ja. Oké. Nou, doe ik het... Oh. Raam open. Zit die wiel ook al vast? Ja. Oké, 1. Andere is weg. Ja. Kijk, ja. Draaien we wel. Ik had hem even niet goed in zijn achteruit, hoor je dat? Ik hoorde het. Oké, ready.